Wat doen ze in de eerste op defensie? Het hing van de vak. Nee, ik heb er Max. Ze moeten wel vaak
Daar zit ze. Ik zit thuis
Beste mensen, allereer van harte welkom bij deze vesperviering. De mensen hier in de kerk en zelfs ik de mensen thuis. Wij zijn dankbaar dat wij deze vesperviering weer horen mogen. De vakgonger van de jong is Gerben Hoogterp. De evangelist is Peter van der Zwaag. De vadracht wordt verzwaardigd door Marta de Boer. En Theo Boelus zal voor u op de dwarsfluit spelen. Aast bij de uitgang werd de collecte. En bij de uitgang vind je ik nog 2 kaarten. Dus bij de inkom lijnen ze er ik al. 1 kaart voor Gerwin Hoekstra en 1 kaart voor Jant en Sikke van der Weg. Die mag je hem tekenen als je hem dat nog net dien hebben. Uit naam van de commissie wees ik je me een zegende tjensta. Uws helper is de Heere. O God, sjoch naar uw zon. Laat us, Heer, jouw liefde zien. O Heer, Jerus gebed.
Ik lees Psalm 116, vers 3 und 16. Bonnen van het dier wienen om mij heen spant. De angst van het deerderik vleeg mij aan. In druk en dravens kwam ik zuiver om. Maar ik roep de Heere bij de namen. O Heere, red mijn lippen. Genedig en rechtvaardig is de Heere, en barmhartig is uw God. De Heere hoedet de eenvoudigen. Ik wie er min onta, maar hij had mij verlost. Kom weer terecht, zeg ik tegen mezelf, want de Heere had hij goed dien. Omdat jou mijn lippen vrijschot hebben van het dier, mijn eigen van tranen en mijn voeten van stroffeljen, daarom kan ik bij de Heere in en uitgaan in het land van de levenden. Ik hier vertrouwen, al zei ik, oh wat ben ik er ellendig onta. En al tocht ik mismoedig, alle mensen vallen mij aan. Wat zal ik de Heere nou rondwaan, voor alle goed dat er mij dien had? Heeg til ik de beker van het heil en roep de namen van de Heere uit. Ik betel je de Heere mijn geloften en dat voor het eer van het hele volk. Te duur is in de egen van de Heere de deer van zijn gunstlingen. Ik ben ommers jouw tjener, Heere, jouw tjenstfeind, een zoon van jouw tjenstvaam. En daarom hebben jou mijn boeien te brutsen.
Mijn vrouw Lies, die moest een nieuwe bril gaan, een nieuwe leesbril. Dus wij waren juster bij de opticien. En dan ga je zo'n test en dan werden de letters steeds lietser. En kun je het dan nog zien en dan weet je wat voor soort bril je hebben moet. De brillenman, de opticien, dat is dus één kant van uw zicht, uw zien. Maar in de Bijbel betekent zien ook altijd inzog. Het verstaan. Het accepteren en uw vertrouwen stellen op de eeuwige die Jezus heid neemt. Na je weken beginnen de 40 dagen. En we lezen deze jongen het evangelieverhaal, wat nevens het rooster bij deze snijnjet, deze snijn te jong. En voordat we aansen die 40 dagen, de hele route naar Peerske ingingen, jaren we deze jongen al een glim van Peerske. Het is het Peerske-verhaal van de blinde Bartimeus. In hem wordt zijn, houd moed, kom oerijn. En dat is eigenlijk heel kernachtig verwoorden. Het uithoudingsvermogen in moeilijke tijden, ik nou, en oerijn komen, opstaan, opstanding. Dat is net altijd makkelijk, daarvoor hebben we hulp nodig. En Jezus zei het ook in deze evangelie-tekst. Wat wil jou, Bartimeus, dan dat ik van jou doe? Die vraag wordt hem gesteld. En het antwoord is dat ik was schenken. Want hij is een blinde biddler aan de kant van de diek. Een rone figuur, een outsider. Maar zoals we ze niet zongen hebben van in het juster gloos het al het licht. Als hij opsteert, zoggen we iets van Peerske. Marcus, het 10e haardstuk, het laatste stuk. Ja, kwamen in Jericho. En doet Jezus mij zijn leerlingen en een bulte volk waar uit Jericho wijgo. Zie het er aan het paad Bartimeus, Timeus zijn zoon, een blinde biddler. En doet die jedde dat het Jezus de Nazarener wie, begon er te roepen. Zoon van David, Jezus, haaf mij leien, mij. En mannen gingen, snauwden hem taat dat er hem stilhouden moest. Maar hij roep nog volle loerder. Zoon van David, haaf mij leien, mij. En Jezus bleef staan. En zij roep hem Jezus hinne. En ze roepen de blinde en zijn, houd moed, kom oerijn. Hij roept die. En de man smeert zijn mantel aan, sprong oerijn en roen op Jezus staan. En Jezus vreeg hem, wat wil jou dat ik van jou doe? En de blinde zei in hem, goede masker, lid mij weschen. En Jezus zei in hem, goed, jouw vertrouwen had jou redden. En op slag koerde weschen en hij volgde hem op zijn reis.
Ik lees een gedicht van Muus Jacobsen, Oerzet troch Atsebos. Bline man, rin troch do. Bline man, je wai. Rob net, Heere, help nou. Bline man, geen voet do. Stil do. Waarom steurst do Jezus op zijn wai? Bline man, hij jet hij. Jezus wacht het al. Bline man, hij roept hij. Bline man, hij jet hij. Spring oerijn en rept hij. Jer maar wat er wil. Zoon van David, wil jou dat ik jou aanst zoog? Een genezer ben jou. Alle leed verdruw jou. Vreeg je jou, wat worstel? Heer, dat ik jou zoog. Blinde man, betrouw die ta om wat hij zaait. Zoog, dien leeuwe redt dij. Troch dien leeuwe zoogst mij. Blinde man, bij jou die nou op Jezus waai.
als acclamatie bij de gebeden zongen wij lied 368D. Met ook die zin die correspondeert met het verhaal van Bartimaeus over het sjen en insjoch. Heel tijd werd ziekje u's eigen naar jou. Laat us bidden. Heer, op deze jong, aan het eind van deze dij, deze snijn, realiseren wij de grote contrasten in uw wereld, in uw leven. Meesten vieren het eind van de coronatijd en alle maatregels, vieren carnaval. En aan de andere kant zorgen wij het geweld van een oorlog aan de randen van Europa. Heer God, eeuwige, jou die tegen mijn meesken beginnen is, Jerus en hark je naar uw gebeden, als wij bidden voor de meesken van Oekraïne. Voor elsenien die het beïnvloeden wordt door het verschrikkelijke geweld. Want wij binnen verbjusteren om de bizarre beelden die we zien. Heer, ontfermen jou over dit loon en de inwoners. En laat deze oorlog stoppen. Zongend bidden wij. Heer, wij bidden om vrede. Van vrede tussen Rusland en Oekraïne. Van vrede tussen mensen die het borrelen binnen. Voor vrede op het wereldpodium. Wij bidden van jou vrede. Hark je naar uw gebeden. Zongend bidden wij. Heer, wij bidden dat we net blind wezen meien. Blind van mogelijkheden om tot een oplossing te komen. Dat we net blind binnen van vrede. Jouw alle belutsenen, het insjoch en de wijsheid dat ze het paad kiezen van de-escalatie, van vrede. Zongend bidden wij. Heer, hark je naar u's als een barmhartige God. Als wij bidden van shalom. Dat mensen geen geweld in elkaar broeken. Dat mensen elkaar respecteren. Mensen van elkaar zorgen. Dat mensen ook vrede hebben met haarzelf. En dat mensen vrede vinden met jou. Zo bidden wij om shalom. Zongend bidden wij.
Wij bidden deze joen ek voor uw zieken. En wij vregen je jou bijzonder omdenken voor Sikke van der Weg. De man van uw coördinator Jan van der Weg. Hij verbloot een protte in het ziekenhuis. En ik bidden we voor uw orgelist, Gerwin Hoekstra, die toen de kriesdagen ziek is. Heer, wij bidden jou, jouw haren de kracht die zij zo nodig hebben. Zongend bidden wij. Laat us nou stil worden en bidden in de stilte van uw herten, werd we dankbaar van binnen, werd wij oerin zitten en wat u persoonlijk aangaat. Laat u nou bidden zoals Jezus zelfs u leerd had. U's heid in de hemel. Laat jouw naam heilig worden. Laat jouw koninkrijk komen. Laat jouw wil dienen worden op ierde lieke goed als in de hemel. Jou is joert u's dijstig breed en voor jou u's uw schulden, zodat wij uw schuldners ek van jou hebben. En laat u net in verzieking komen, maar verlos u van het kwade. Want Joos is het koninkrijk, en de kracht, en de heerlijkheid, ont in eeuwigheid. Amen.
volgen we in dialoog. En ik stel voor dat de eerste regel dat pad van het kerkendien wordt en dan de cursieve regel als antwoord terug dit pad. In uws het en in uws huis. In uws komen en in uws gaan. In uws leven op uw ziektocht. Bij je de eind, mij begin. Van God, nu te ontvangen en thuis te brengen. Amen. En wol thuis.